Dit is de Savage Gear 4Play Lip Lure. Een hele goede plug om mee te vissen op snoek. Kenmerkend van deze plug is dat hij uit 4 delen bestaat. Daardoor is hij ontzettend soepel. Hij krijgt een soort van slangachtige beweging in het water. Je kan hem monotoon binnenhalen. Je kan hem twitchen, waardoor hij allerlei mooie bewegingen maakt. En als je hem inhoudt, dan is het kenmerkend voor deze plug, gaat hij ook nog overdwars in het water staan. Al met al een hele fijne plug, voorzien van 2 scherpe haken. En we gaan eens even kijken of we er vandaag in het prachtige water een snoek mee kunnen vangen. En beet. Leuke aanbeet bij de brug. Mooi snoek, jongens. Is het onder de brug. Hopelijk kunnen we hem terugtrekken. Ja, zitten we hier. Sterke snoek hoor, sterke snoek. Er zin in. Dus even kijken of we hem aan land kunnen krijgen. Lijkt langzaam maar zeker klaar. Niet helemaal. Super. Even de brug over. Mooie truc. Springen naar beneden. Kom maar binnen. En binnen. Yes.
Super. Jongens, kijk eens even wat een fantastische mooie snoek. Gevangen met de Savage Gear 4 Play. Aan een lichte hengel, licht materiaal. Dus ik had even wat moeite om hem binnen te halen. Prachtige grote kop. Super mooi beest. En we gaan deze jongen eens even terugzetten waar hij hoort. Die gaat dus even lekker zwemmen. Die gaat dus even lekker het water in. Onwijs gave snoek, ik ben er heel blij mee. Onthaken ging even wat lastig. Kan vooral omdat hij hem heel diep had. Ik heb uiteindelijk via de kielbogen de drecht kapot moeten knippen. En toen kon ik de plug makkelijk pakken. Super gave snoek. Prachtig begin van het jaar. En ik zet hem even terug. Super beest. Gaat-ie. Laatste keer.